Maar als 4 uur komt dus uitwijzen in de slepkamer. Als er zo moeten de draad komen, want hij zei dan het een vliegtuigdeel. Dus wij er al en de kleren aan en voeten in naar me doorzien en zijn nou de voel alles al deel. Twee eigen 4 uur en mijn mem gauw naar de kamer en de blinden dicht omdat er gewoon kogels aan en het ging heel niet. Nou, toen waren we daar, we waren al een beetje lucht en toen was het een beetje luchter nog en wij zijn naar de andere 6 likken om een boerderij heen. 6 van huis van de Ruud en ik en achter door de squarren die we helemaal door het dek van de squarren en door de boete zolder en die lag achter de hinders, we hadden 6 hinders en mijn hart die daar helemaal overheen klom om te zien hoe het leek en dat er geen brand kwam, dat het alles in de brand stond. Maar dat voorgelukkig maar achter huis in we niks. Maar we hier achter huis een grote graaf en daar voel ik een heel stuk van het vliegtuigdeel. En een aardje verder de decor, daar weer een stuk graaide. En daar voel ik het vliegtuig voel daar helemaal kapot zitten, want die weer aanzitten. En ze hadden nog hoop dat er krijgt, want we waren vlakbij Rapsiel. En hadden ze nog hoop dat er over de Sedik, dat er een zeedijk kwam. Ja. Maar hij weer zo verschrikkelijk aansketten. Dus hij voelde helemaal buis uit elkaar. Ja. Hoe oud wie je doet? Ik wie 12 weer. Dan ben je een famke van 12 en dan wil je nachts uit bed roepen. Ja, 4 uur. Ja, maar 4 uur. Ja. Wat gebeurt er dan in de holle van zo'n famke van 12? Nou ja, dat teken wat gebeurt. Maar we gingen wel meer, ja, dat we vlak bij de Sedik zitten, dat het dan, we ze altijd, dat ze dachten, nou, ze vallen wel deel in de zee, nou, maar ja, het trekken krijgt bij ons. Maar we hebben ongeluk gehad, want als het op een square kwam hier, we gingen rijden tek, nou dan hier alles opbaand. Maar wat jij je? Nou, het wie knallen, nou, er zitten, misschien ik nog wel kogels of zo in die cockpit en zo, maar dat spatte toen eigenlijk uitgekomen, want toen kwam er dus brand en we hadden ik nog geluk gehad dat er voor oude BM staan en die het keert, als het op een square kwam. Ja. Wat leidde nou al hier in de tuin, want er leiden dus lichaams? Ja, 6 mensen. En als ben, zul je die lezen? Ja, dat weer even hoe christelijk. Dat weer net een mond te zien. En dat weer ik al redelijk al kwamen er Duitsers uit huis, want ze waren natuurlijk bang dat wij vliegen eerst of de meesten in de huis zitten, maar dat is gelukkig dat weer net zo. Dan laai ik hier voor u voor de slepkamer. Ja. Wat gebeurt er dan met je? Ja, nou, dat is een gewaarwording natuurlijk. Verschrikkelijk. Ja, en de maar zegt weer nou, je meisje natuurlijk. Want ja, elke keer kwam te zien. Maar ja, toen windde ik al Duitsers, dat mocht niet in, mocht op het team. En er was genoeg belangstelling voor. En achterna bleek ik nog dat ze nog een heel soort stijlen hebben. En dan win ik parachutes die er eerst laten. Maar dat weer later weer het voort. Nou, mevrouw de Hoop, nou ben we op het plak waar het wie, hè? Ja. In de boerderij ben ik geboren en getogen. 58 jaar heb je winnen. Ja, hier lag een man vlak vooraan. Ja. En dan aan de zijde, daar weer dus ik nog, daar lag dus ik nog een leek, maar hier dit weer vlakje voor die ruiten. Ja. En dan staan jou hier als famke voor dat ruut. Ja. Dat ben ik dan van die herinnering dat je dat dan zeggen. Maar die beelden ik van dat vliegtuig en... Ja. En dat het dan daar ik zou baanden, die komt daar. Ja? Maar dan komen die Duitsers. Ik kan me zo voorstellen dat het wel hele spannende en enge momenten waren. Ja, dat weet ik, ja. Zeker dat. En nou ja, Duits, mijn hart, ik kon wel een beetje, jij kon dat wel verstaan, maar ja, ik weet correct in huis op school komen, ik weet al weer, dus dan heb je nog geen taal geleerd natuurlijk, maar maar die Duitsers zeker weer een goede meisje, ja, daar kon je heel goed mee praten. Maar ja, we hebben 6 meisjes, hebben we wel 4, misschien ik wel 8 weken op de kast gehad.
En dan winnen ze een eindje verder en daar gingen ze dan stapelberen en daar slippen ze naast zaten. Dus je hebt hier Duitsers bij hem op een pleert? Ja. En dus mij moest ik altijd eten zeren, hoor, voor die mensen. Ik weet wie altijd. Nou ja, dus mij dit dan beweerde dan ik wel een beetje Duits te praten, maar dan zei ze altijd, dan moest ik wel omlaten. Nee, misschien nog een beetje, zei ze dan nog. Ja, daar heb ik wel om laken. Maar ja, verder, en dan weer zelfs een man bij die weer boer in Duitsland. Nou, die kon met mijn hart heel goed praten, hè. Ja, ze zitten daar verplichten voor je. Ja, Je moesten die mensen onderdakje aan. Ja, die moesten beslist, ja. En dan om zijn beurten heen zit nou, dan slepten ze wel, want de dag en nacht weten ze dat ze bij al die, nou ja, die dingen, die steken vliegtuig die de lijn, nou, dan weten ze die nieuwe Duitsers die erbij op wacht. Ja. Nou, goeiedag. Nou, hoe is het, jongen? Dit weer een slepkamer, Ja. Hier weer een slipkamer. Ja, hier laai ik, een man die laai ik. Tja, en daar heeft hij foto van Johnny's, maar die rijdt maar, nou, die stier daar dus. Ja. Jeetje. Ja. Ja. En ze ben even aan bis op het kerkhof komen dus. Daar heb je ook een Perilien nog maar nooit besteden west. Ja. Ja, dat waren tantes, zezers en nog, nou ja, familie die het echt nog zien wonen. En die hebben dus ook alles bezonnen om plaatsen en ik alles hoe en wat en hoe het gegaan is. En ja, die waren heel geïnteresseerd. Ja, die vonden dat wel. Daar hebben we toen ik nog foto's van maken. Wat een verhaal. Ja, een heel verhaal. Maar ja, dan beleef je het al. Maar ja, dan is dat wel zo. Dan ga je wel denken, oh ja, dat weer wel erg, ja.